We begonnen al jaar met een liedslesje wetter voor Rens en Marion de Jong uit Burgum. Maar ja, daar bleun het net bij, want de wetterrekken die bleun maar op erin. €3.000 wie het eindresultaat, want nevens wetterleidingbedrijf Vitens hier zijn maar liefst 2 miljoen liter wetter broekt in een jaar. Dat is meer dan er bijgelijks in een Olympisch zwembad kan. Daarvan met de kraan in de keuken bijgelijks 10 uur daags het hele jaar lang onstaan. Ik denk, nou, dit kan niet, dit kunnen we nooit verbruikt hebben. Het is een verbruik van wat we normaal over 30 jaar hebben. De oude tiert hebben ze er bij wetterbedrijf Vitens alles ondien om u te vinden wat er nou krijgt dan een wie in Burgum. Waar de meter letterlijk uit elkaar gehaald is, getest is en gekeken is of daar gebreken waren aan die watermeter. En? Dat bleek niet zo te zijn. De watermeter had geen aantoonbare gebreken. We zijn natuurlijk ook gaan kijken of watermeters uit dezelfde serie, hetzelfde bouwjaar als de watermeter bij de klant in Burgum, of daar gebreken zijn. Op dit moment halen wij uit de analyse nog geen opvallende zaken. Het komt er uiteindelijk op del, je weet het nog steeds net. Daar komt het helaas op neer. De familie heeft uiteindelijk geen €3.000 betalen, want ze binden er te jaren met wetterbedrijf Vitens uitkwam. Ja, dat is natuurlijk wel heel fijn. Dat je net meer in de achterholen zit van nou Aasen, dan komt het dan nog een leuke omslag aan. Dus daar zijn wij op zich wel blij mee. Kun je er achterhouden nog een beetje om luid zien? Jawel, nou, ik heb mij daar nooit ongerust om maken. Mijn man wel. Dus ik zou meidje nog eens wat mee, denk ik dan maar.